Het PNM-hoes wordt mede mogelijk gemaakt door Balance, Jumbo Panningen, Blue Moments, Vorkmeer, Lenzenadvies, Switch Helden, Vaassen Tuincentrum, Popplaza Pelermaas en Bongers Beeld, Licht en Geluid. Live vanuit Switch is dit het PNM-hoes. Samen in actie voor Kika en Wensambulance Limburg. Hij bij het PNM-hoes. En ondertussen hebben we Lars van de Heuvel aan Lotte Schuve is aangekomen. Lars, welkom. Dankjewel. Van de Bonte Boete-beleving, wist ik. Zeker. Want dat staat ook weer aan te komen. Je ziet natuurlijk volop bezig met de voorbereidingen weer voor de nieuwe editie. Ja, voor het nieuwe jaar, inderdaad. Ja. Nee, het is inderdaad weer... Het zit er wel aan te komen. Valentijnsdag dit jaar trouwens. 14 februari. Ik hoor genoeg wat met de liefde doen. Dat is nog een verrassing. Ja, we hebben sowieso in het logo al van alles aangepast. En er komen nog wel een paar leuke dingetjes aan. Die we erin proberen te passen, inderdaad. Ja. Leuk, want de Bonte Boete-beleving is de afgelopen jaren in het hertje van Kapel uitgegroeid tot een mega-evenement, hè? Ja, dat is de 8e editie, ik heb er nou aan. Dat hebben we inderdaad bij de eerste zeker niet kunnen bedenken voor wat nou is tijd. Hoe klein dat we begonnen zien en hoe helder het geëxplodeerd is. Heel snel ook eigenlijk, hè? Heel snel, ja. Tot echt zeg maar het maximum wat er ook in, denk ik. Door waar we zitten in ieder geval, ja. Dat zijn duizenden mensen die dan elk jaar naar Kapel komen. Ja, vorig jaar hebben we er 7.500 en dan is het stop inderdaad. Dan is het ook vol. Ja. Maar gelukkig was het ook pas laat in de middag dat het echt vol was. Dus gelukkig kennen de meeste vastelovensvierders die hier willen komen er echt wel op. Ja, dus ook komend jaar weer? Zeker. Wat kunnen ze al vertellen? Nou, in ieder geval dat de meeste mensen zich de ochtend nog wel kunnen herinneren dat ze waarschijnlijk wel even in de rij hebben moeten staan. Daar hebben we natuurlijk al heel lang over nagedacht en daar gaan we wel flink gaat voor aanpakken. Dus we gaan naar 2 entrees. Dus de 2 zijden is het benaderbaar. Straks gaan we nog helemaal in de media en ook via UG uitleggen hoe dat allemaal gaat. Het is nog vroeg, hè? Zeker, ja, ik kan het nou uitleggen, maar na de feestdagen is iedereen weer vergeten. Dus dat er echt wel, dus capaciteit voor binnen te komen is het gewoon bijna verdrievoudigd qua hokjes zoals ze binnenkomen. Dus ik hoop en ik ga ervan uit dat echt een hele slag gaat weer. Dat de mensen in ieder geval niet hoe lang hoeven te wachten voor binnen te komen. Ja, de rest, de opzet is hetzelfde. Ja. De programma's tijd en in ieder geval de grote artiesten en de lokale artiesten, dat loopt nou allemaal inderdaad. Ja. En dan is het zoiets. Het duurt nog eventjes. Maar 14 februari is al heel snel. Ja, sneller dan dat ze denkt. Ja, ik zat al horen. Dat is pas in februari, hè? Ja, goed, dat gaat inderdaad snel. Daar lopen we nou ook wel tegenaan, inderdaad. Dat er wel veel dingetjes nog geregeld wordt weer. Maar helemaal prima. Dat is alleen maar leuk om te doen. Dus, Mieke, besticht daarbij op de Bonte Boete-beleving? Ja, zeker, absoluut. Ja. Zeker. Goed om te huren. Ja, ik hou er vast er 2, hè? Ja, 2, maar ik denk dat er heel veel mensen ook aansluiten. Je hoeft ze niet bang te zien, denk ik. De bus zijn natuurlijk ook met een leuke reden voor het PNM-hoes, denk ik. Ja, zeker. Dus we vinden het sowieso... we werken heel graag samen ook met de Bonte Boete-beleving, sowieso met PNM. Altijd. Een fijne mediapartner houden we eraan. En goede doelen zien we natuurlijk ook altijd voor. En zeker Wensambulance en Kika vinden we ook helemaal mega initiatieven. Dus wij hebben ook een mooie check van de Bonte Boete-beleving. Natuurlijk wel in het vastelovensbedrag €222. Yes! Voor het PNM-hoes, aan voor Kika en de Wensambulance. Wow. Nou, dankjewel namens de goede doelen. Alsjeblieft. En heel veel succes met de nieuwe editie. Dankjewel. Er zal veel werk op een komen, of dat komt er altijd. Maar je ziet wel een gestroomlijnde organisatie, denk ik. We zien inmiddels gaat gewend, maar uitdagingen zien er altijd inderdaad. Ja. Wat kunnen we voor dich met zo'n mooie bedrag erbij zetten? Welk nummer wil ze huren? We hebben natuurlijk heel veel artiesten die ook dit jaar weer op de Bonte Boete-beleving staan. Mocht ze al vertellen Wim, of kan ze iets vertellen? Ja, om mijn hoofd te doen. We hebben Spiggenspan, Het Grote Koer, Springlevend, Frans Teunis, Oetemoord, De Breurkes. De Quante Diekzak doen nog een extra lang showtje. En ja, dat vullen we aan met heel veel lokaal. Dus dadelijk hebben we ook weer het PNM Liedjesfestival. De winnaar daarvan zal er ook gewoon staan.
aan zoveel mogelijk nog andere lokale artiesten. Leuk, nou dat programma kreeg je goed gevuld. Gezelligheid op het plein bij het Hoes van de gemeente. En toen was ik inderdaad aan het denken wat ik zelf dan een leuk liedje vind en wat ik denk dat een van de toppers gaat weer van Vastgelovend 2026. Niet het Peter Maas, maar wel bij ons op het podium is Oete Maat. Vastgelovend virtuoos. En ook wel geschreven volgens mij. Peter Maas. Mark van Mullenkom. Goed, en dat luisteren, dankjewel. Succes met de organisatie en fijn dat je ook dit jaar weer bij het PNM Hoes waart. Zeker.